Goeie, welkom bij mijn vlog. Joet, met Emiel van de Hoenekop en we gaan Joet zijn nieuwe Mercedes ophellen en met die Mercedes geeft wat heel speciaals van in januari. Ik wil altijd al zo'n mooie grote Mercedes E-klasse af van 98 of van dat hier ongeveer. Maar ik kan ook de maandelijkse lasten met me wat te vol af te meenemen in het kwartaal. Fjouwbankjes in het kwartaal, 60 vol. Ik denk, keep ik gewoon in, dan blaas ik hem in Portugal en dan verkeer ik hem. Maar hoe kost het nog een optreden in Portugal? Een berichtje via Facebook. Zo'n jongen die werkt van een leenbedrijf of zoiets in Portugal. En die vreeg ik denk ik kom maar goed. Nou, ik zei best reiskosten en een kratje bier. Hij staat er al. Zit er al, hè? Dat is hem, hè? Was dan een op Geilo? Ja, doe ik aan mooi, joh. En op ompoetsen, joh. Oh. Turbo diesel. 3 liter? 2,9. Maar wat denk je ervan? Helpt er Portugal wel in deze auto? Ja, ik wil 3 keer. Die overdraag ik die en veel succes erbij. Ja, wat is dit, jong? Wat maak je mij? Sleutel. Oh, is dit een sleutel? Ja. Apart net, jong. Hoe lang heb je deze auto gehad dan? Een maand. Nee. Ja. Nee. In je maand? Ja, steeds. Maar waarom maar in je maand? Maar toen weer heel graag gaan. Hey, Otto, hartstikke bedankt. Oh ja, automaat, hè? Ja, maar kijk, we even nog wennen. Oh, ja, dat is even. Ja, je mag wel een 4000 kilometer in rijden, Eduard. Ja, joh. Godzijdank. Dan was het extra door de hand op. Ja, ik ben even zin dat ik rug uitrijd, dat ik stuur loslet. Dat er net in één rust afleent. En dan strik je er op het dik, baasje. Strik is dat? Maar dan strik je er op het dik. Wat is dit, jong? Wat is dit? Wat hebben we hier nou dan? Ah! Wat gaan we hier? Hey, ik krijg nog 15 euro of niet? Maar sta je met tegen de bikkel? Oh. Oké, hey mooi. Dankjewel voor het zien naar dit filmpje. Hard in de gaten, want we gaan dus in januari naar Portugal daar in een Mercedes. Oh nee, sorry, die nieuwe Mercedes. Ja. Is van wat voor hier is het ding eigenlijk? Ik weet het nog niet eens. 1800 toch? Ik denk het wel, ja. Een van de eerste denk ik. En laat even weten wat je ervan vindt. Ik vind deze mooi naar je auto van Emiel. Doet er gehoord doen om deze auto te kopen of had er hier nog een kat in de zak? Ongeluk wat het ervan betalen had natuurlijk, hè? Wat voor model? Ja, dat praat ik niet tegen, hè? Nee. Nou, meisje. Hoi.